Nya povo, tem cursa que encanta, entende? Ninguém sabe se me quer bacana. Ouça a história que está mal contado. Ayang. Net uit het vliegtuig gestapt uit Kaapverdië oefent Prinses Sito alvast een beetje in het gras. Hij heeft erg veel zin om zondag op het podium te staan. Bom, como sempre, se te espera um grande congregação humana com aquela mesma energia, aquela mesma vontade. De sentir bem, de sentir feliz naquele momento, de boa, salta, ri, mas também de ouvir um bocadinho, coisa que me tem para falar. Já hoje é um grande festival, né? Com um monte de palco, e ainda espera ser um momento inesquecível para mim, para minhas companheiras que me estão no pódio e para quem é que também olhando também. Dit jaar staat het Dunia Festival in het teken van Afrika. Dat is een bewuste keuze van de organisatie. Vorig jaar was het bijvoorbeeld Brazilië. Had ook alles te maken met het Braziliëjaar natuurlijk in Rotterdam. En dit jaar de keuze voor Afrika. Heel veel interessante stromingen komen uit Afrika van de wereldmuziek. Dus vandaar een speciaal plekje. Het is niet altijd even mooi weer tijdens het Dunia Festival. En ook dit jaar zijn de voorspellingen niet best. De zon schijnt nu nog, dus we blijven nog heel even optimistisch voor zondag. Maar op zich leert de ervaring dat ook met regen heel veel bezoekers toch aanwezig zijn in het park. Dus vooralsnog maken we ons geen zorgen. En met de muziek van Prinses Sito is er in ieder geval een beetje zon. In de vlammenos, kata debi. Menos kata debi.